voedselbank is nodig omdat een aantal gezinnen uit die dam, die hebben zich gemeld bij de voedselbank Zevenaar. En dus er is vraag naar een stukje ondersteuning. En omdat Zevenaar dat niet aan kan, is er in die dam behoefte aan een voedselbank. Wat zijn het voor gezinnen? Het zijn gezinnen die tijdelijk te weinig hebben om voldoende voedsel te kunnen kopen. Gezinnen die met schuldsanering zitten of door andere reden, met meestal een bijstandsuitkering niet uit kunnen komen. En daarom even dat setje nodig hebben. Ja, ik vind het fijn om het te kunnen inzetten voor de samenleving. En zeker voor de groep mensen die voor een voedselpakket in aanmerking komt. Het zijn drempels die mensen over moeten. Dus de schaamte, besef dat je er zelf niet uit kunt komen en hulp van anderen nodig hebt om gewoon voldoende te kunnen leven. Ja, dat is een drempel die vaak voor heel veel mensen erg hoog is. De vraag kwam uit Zevenaar en daar sta je voor. Doe ik mee of doe ik niet mee? Laat ik die mensen die hier in die dam een voedselpakket krijgen, laat ik die in de kou staan? Of zet ik me in om die mensen toch een pakket te kunnen leveren? Ze krijgen een voedselpakket. Het is niet een volwaardig pakket, maar het is voedsel wat gewoon elders over is. En in feite eigenlijk vernietigd zou moeten worden, maar ter beschikking van de voedselbank gesteld wordt. Dus het kan een heel gevarieerd pakket zijn en de ene week is weer anders dan de andere week. Gewoon als ondersteuning in hun eigen voedsel aankopen. Krijgen ze iedere dag of één keer per week? De bedoeling is één keer per week een pakket waar ze een week mee vooruit kunnen. Ja. Omdat ik in de parochiële Caritasinstelling zit, ben ik gevraagd door Theo om te steunen. En omdat ik vind dat ik als futter of AOW iets moet doen voor de maatschappij, doe ik hier aan mee. De bedoeling is om wat we hier in die dam willen gaan starten, en wat gaat werken voor heel Montferland, dat we in eerste instantie aansluiten bij de voedselbank Doetinchem. En daar helpen bewoners van Fatima met het inpakken van de pakketten. Mensen met een verstandelijke beperking? Mensen met een verstandelijke beperking, ja. Eigenlijk zou een voedselbank helemaal niet moeten in een samenleving met zoveel welvaart. Het is een signaal van dat er toch nog iets schort aan onze zo goede sociale voorzieningen. Ja, dat is inderdaad zo. Het is enerzijds natuurlijk het weggooien van kostbare grondstoffen en anderzijds het feit dat mensen met hun inkomen niet uit de voeten kunnen. Ik ben gepensioneerd dierenarts en ik wilde graag toch nog wat nuttigs voor de maatschappij doen. En ik had mij ongelooflijk ergeren aan voedselverspilling. Aan het weggooien van voedsel wat eigenlijk nog goed is. Een gedeelte van het voedselpakket komt vanuit de regio voedselbank in Arnhem. Maar de andere helft, dat is de bedoeling dat dat ook hier binnen de gemeente ingezameld wordt door vrijwilligers van de voedselbank zelf. Dus dat middenstanders, ondernemers hun producten in die zin aanbieden aan de voedselbank. Zolang het nog niet de houdbaarheidsdatum heeft overschreden. Uiteraard, het moet nog wel voor consumptie geschikt zijn, dat klopt.